Op 21 en 22 maart organiseert Dubai Fest in Botanic Sanctuary Antwerp informatiegesprekken over hoe en waarom investeren in Dubai. Ze gaan in 90 minuten tijd jouw exacte situatie na en bekijken hoe jij jouw vermogen beter kan beheren en vooral kan laten groeien in een markt met 0% inkomensbelasting, geen vermogensbelasting en geen belasting op meerwaarde. En daarbovenop is Dubai ook nog eens een van de meest veilige en snelste groeiende metropolen ter wereld. Heel vooruitstrevend en vooral met een sterke, consistente economie. Wij geven eerlijk advies over welke projecten wel en niet aansluiten bij uw doelen op basis van uw investeringsbudget, de vraag, het aanbod en de mogelijkheden voor verhuur of doorverkoop. Absoluut, van risicoanalyse en strategiebeheer tot het volledige proces van aankoop, doorverkoop, verhuur en beheer. Boek daarom nu uw tijdslot voor een 1-op-1 gesprek met mij of een van onze andere top-experten in Botanic Antwerpen op 21 of 22 maart.